Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want ja, het is nou Tomketiet. Als Romke en ik in de tuin met de bal aan het watchen binnen, komt Janna Joe eraan naar haar binnenwijn. Ze vragen of wij even oppassen willen, want Beer had wat in de broek dien. Tomke mandje altijd bleer, Tomke meiding krullend heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. De bennewijn. Het had rijnd, maar nou scheen te zinnen. Tomke en Romke botsen met de bal. Ineens ze Janna Joe. Hoi, Janna Joe. Wat doe je daar? Ik kuier je mijn Beer. Wat koest Beer lekker onder de dekentjes? Oh, dat wil ik ook wel. Sst, net zo lood, Romke. Haast wordt Beer wekker en dan moet Beer koelen. Stonkt in de bennewijn, Janna Joe. Roek je dat ik, Romke? Ja, ik roek het ik. Beer had in de broek poept, Janna Joe. Janna Joe hel het Beer uit de wijn. Ze roekt ons in kontje. Ja, Beer moet eens keer in de broek. Maar de pampers van Beer ben nog in de huis. Wil je hem even op Beer en de bennewijn passen, Romke en Tomke? Hoe dat zo? Is het voor Janna Joe? Nee, ik hel je gauw eens keer in de pamper voor Beer. Janna Joe leidt Beer weer in de wijn en stopt hem lekker onder de tekens. Ze jouwt Beer een dikke tuut op een snuit en zei: Leerverse Beer. Tomke en Romke passen op die. Ik ben zo waarom, jer. Ze zet de bennewijn met Beer op het gas. En voort is Janna Joe. Romke sjocht in de wijn. Ah, Beer sliept alweer, Romke. Zullen wij met de bal botsen? Dat wil Romke wel. Goed. Mooi. Tomke gooit de bal een eindje voort. Pak de bal, Romke. Romke shit voort. Hij neemt de bal in de bek en draaft waarom naar Tomke. Haha, mooi ding, Romke. Nog een keer. Hé, kus niet verder gooien, Tomke. Dat wie maar een skiethoortje. Wow, een skieteindje. Pas maar op, Romke. Ik gooi die bal heel veel voort. 1, 2, 3. Haha, die gaat 4. Pak de bal, Romke. De bal vlucht weer door de lucht. Het giet oer het paadje, oer de bak met blomkes. Romke draaft erachteraan. Hij schudt alleen de bal maar. Ik ga de bal. Ik ga de bal haast, Tomke. Pas op, Romke. De bennewijn. Net in de bennewijn springen. Maar het is al te laat. De bal valt naar onderen in de bennewijn van Janna Joe. Romke springt achter de bal aan. Ek de bennewijn in. Oh, nee. Maar daar kan de bennewijn net oer. Wiebel door de wijn en dan... De wijn kletst om. Beer en Romke rollenballen over het gas naar een grutte plassen met wetter. Beer. Pak Beer, Romke. Hij valt in het wetter. Romke hapt naar het stutje van Beer. Mis. Hij hapt naar de eerkes van Beer. Weer mis. Beer toemelt op een kop het wetter in. Romke shit hem achterna. Oh, nee. Wat ben ik niet en vies. Oh, even skotje. Romke skoddert zijn lief vol heen en weer. De wetterdrippen spatten Tom komen eren. Oh, nou ophouden, Romke. Dan maak eens mij ik wierd. Hier mijn Beer. Hij is heel wierd. Oh, wat zie je aan de joelheelkoppers wezen? Wat mama nou dwaar, Romke? Ik weet al wat. We lezen Beer gewoon in de wijn, bij de dekkenstoer heen en dan sjocht Janna Joe het net. Tomke zet de bennewijn weer jocht op. Romke leidt het kersentje en de tekkens erin. En Tomke leidt Wiert de Beer op een naai in de wijn. Lekker koezen, Beer. Daar komt Janna Joe aan. Maar eens keer een pamper.
hij hem goed op beer past? Ja, Ja, wij hebben heel goed op beer past, Jana, joh. heel goed op beer past. Kom maar, beer. Dan krijgt een skinne broek. Jan en Joe neemt Beer op de arm. Ze vielt en vielt. Wat is beer wierd? Hoe kan dat nou? Beer maar heel nodig pisje, Janne-Joe. Heel nodig. En toen had beer in de broek pissen. En daarom is hij serveerd. En dan met ze alle draaien laatje. Ja. Want Jan en Joe leeuwt er geen sprut van. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. De zonnebril. De zonnebril had donkere glazen. Zuster wil terugheen, maar ze is net om van te lezen. Van een scherpe zinnen. Mijn Marieke bij u ziet de jood, vreeg het bier. Nog op mij wel, maar ze eten wel spruitjes. En daar ben ze nou krek bij de net zo gek op. Jakkes, Romke. Pier en Marieke jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt ik als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Spruutjes. Ma'am, komt hij Jood net tussen om te eten? Nee, hij komt Joen pas laat dus. Oh. Maar Marieke dan bij ons eten, Jood? Voor een gezelligheid. Nou, vies toch mij dan net gezellig. En Lies. Jawel. Maar Lies zei het nog niet. Ach, toe, ma'am. Mij het? Nou, vooruit dan maar. Ja. Maar we eten niet bijzonder. Ja, we krijgen haast een spruitjes. Maar is toch wel spruitjes, Marieke? Oh, ik ben er net gek op. Nou ja, je zult het dan maar wel watten. Ik ga ze al opstaan. Ja, ik had nog eerder weten hier. En trouwens, spruitjes binnen seizoen. En u spier je er gek op, of net, Pier? Ja. Had ma'am geen appelsmots? Jawel, hij kijkt er wel een pot van staan. Ja, dat vind ik zonde van de spruiten. Nou, weet je wat? Je krijgt eerst de spruitjes, dan haal je hem de vitamine binnen en dan krijg je hem daarna nog een beetje smots. Zo dat wat. Pier en Marieke houden beide net van spruitjes. Ze hier hopen dat ze je het pannenkoeken eten zoen. Dat doen ze meestal als Pier zijn huid naar thuis komt om te eten. Maar nou zit ze achter een bord vol met spruitjes. Beide eten ze met lange tosken. Dan giet de telefoon. Telefoon? Ik neem mijn vakje wel even op, dan pas je hem zo lang even op Lies. Oké. Lies, meestal wel spruitjes. Worst ik lekker een hapje af van Pier? Doe maar. Doe maar. Nee? Oh, net waar, jong. Ze is nog te liet. Dat is net goed voor haar. Ik krijg ze nooit op, al die sprutjes. En Do? Do has die bord ook nog vol. Hé, zo bijken zeg mij, hè? Is hoen? Ja. Hé, dat zeist wat. Bijken! Bijken! Hé, kom hier eens. Hoi. Hé, bravo hoen. Hé, zit. Bijken, zit. Krijg dat van Baaske. Zo.
Pier voor het bijken een spruitje op. Die maai dat wel. Hij bleef zitten en hij skooit alweer om een hapje. Krijgt ik een van Marieke? Ja, dom ik maar in. Sjebijken. Ik een sprutsje. Hop, hop. Nog één. Lekker, hè? Lekker, hè? Is dat lekker, bijken? Doe maar, jongen. Goed zo. Goed zo, nog één. Komt ie weer. Hier, twa. Om en om voor je Pier en Marieke hadden spruitjes op om bijken de hoen. Als mem er weer inkomt, hadden ze beide het bad leeg. Nou, mooi. Ik zou hem wel lekker regaat maken. Nou smaken het wat, Marieke. Oh, dan krijg je hem nou nog wat appelsmots. Goed? Of ben je maar sad? Nee, lekker. Ik meen nog wel wat. Ja, ik kijk wel. Ze eten er lekker van. En het wordt heel dal smullen als ze echt nog iets naai krijgen. Oeh, lekker. Na het eten brengt mem Lietse Lies op bed. Marieke bleef nog een oerke. Ze helpen eerst mij auto wasken en daarna maken ze nog even poetenwatje. Als ze weer in de huis komen, zit mem op een knibbels voor bijken. De hoen luidt lang uit oer de vlier en hij hiemet. Wat is er maar bijken, mem? Nou, ik weet net, maar het doog net, jongen. Hij kon wel ziek wezen. Hoezo? Hij wil geen eten hebben en hij wil er net uit. Ik denk net dat er hem goed viel. Maar zien, hij laat je maar te hiemen, wat vreemd. En hij wil echt naar in de koer. Nou, hoe kan zo'n best nog samen ziek worden? Zou er wat verkeerds hoorn haar misschien? Misschien is het gewoon sad. Maar hij had niet een hoorn. Hoe kan zijn hoen nou sad wezen? Hij had niet een hoorn. Tje, zijn pannen met brokjes zit al hier en daar vol. Nou, en zijn dochter oors ik net dat er sad is. Ik vertrouw het net, ja. Wat bedoelt mem? Ik bedoel, als het zou blijven, dan maken we er maar naar de beste dokter. Oh. Hoe laat komt hij dus? Te let, jongen, die komt nog lang net. Ik weet echt niet hoe het moet. Ik kie je nou echt net waai. Zal ik ons dus mem vragen? Of die mij wil naar de beste dokter? Of dat hij even oppast, zolang wat bord van mij de hoen vat is. Ja, dat is een goed idee. Zoest door dat waan willen, Marieke. Ja. Vraag je met me gauw of die hier zo lang wezen kan, want ik vertrouw het net, jij moet eens bijken. Oh, die lieve Scott. Hij mankeert het nooit wat en nou luidt er je samen van pampers. Dit doogt net, ja. Ik ga wel even mee. Oké. Als Pier en Marieke 5 minuten later weer omkomen, stiet Bijke alweer oranje. En hij slobbert wetter uit zijn drinkbak. Dus mem, kom mijn kwartierke, zei ze. Kan het zo lang nog wachten, of? Hij drinkt alweer. Of hoort het niet meer? Wat is er gebeurd? Hij had de stut echt alweer omheen. Ja, ik denk dat we net meer naar de beste dokter horen. Maar hoe kan het nou zo vlug? Hij had spuit. In hier kwam er oranje en hij spuide alles eruit. En er is er aardig van opknapt. Tje, dat wie het, wat een dwes hier. Wat? Ja, dat doe maar een onnozel. Het wie alleen grien wat eruit kwam. Dat vond ik eerst zo vreemd. Ik dacht nou doof dat hier een dal net meer, maar die eer me stak het. Hoe kan zo'n hoen nou grien glot spuien? Maar doet ik het wat beter bezeeg, doe je mij een luchtje op. Bier. Marieke. De oven. Koekjes bakken, zoeken, molen, boter bakken. In de oven, samen kleer, bakste koekjes, bruin en geer. Hey Wilma, pak je de suiker eventjes? En ik de mol en de boter? Koekjes bakken, suiker, mol en boter bakken. In de oven samen kleer, bakste koekjes. In de oven
we samen kleer. Bakste koekjes, bruin en geel. Pas op, Jer, de oven is heet. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.